auditie gaan? Ja, het ging wel goed. Ja, ik vond het ook wel lekker gaan. Ja, hoor. Hebben jullie al langer opgeoefend? Ja. Ja, een paar keer en het ging eigenlijk van de eerste keer wel al lekker. Maar voor volgende week nog wel even flink er tegenaan. En dan, ja, nog veel oefenen voor de... Ja, vooral voor mij moet ik nog wel even oefenen, maar kom maar goed hoor. Ja, hoor. Komt zeker goed. Anything what you wanna do, but I only lay up my shoes and go to step on my blue flag shoes. Why you can do anything but lay up my blue flag shoes. Why you can burn my house, steal my car, break my leader from an old road job. Sometimes we find things we're not looking for, and we lose. It's like people, are you ready? Don't shit face, and as we go, okay to do it. Look at you like this shit great. Go so hard, this shit weird. We ain't even supposed to be here. Go so hard since we here. Didn't see it coming, no kind of warning. I can't work out what I've done wrong. His clothes are missing, but his keys still here. Please, somebody tell me what's going on. My baby's got a suitcase. He's telling me it's too late. But don't nobody, please don't ask me why. Doe je dit dan even voor de bonte avond of doe je dit ook als hobby? Nou, bij de bonte avond treed ik op, maar het is ook wel een hobby. Alleen meer thuis dat ik zing. Niet, ik treed nergens anders op. Heb je er lang voor moeten oefenen? Nou, eigenlijk was het nogal kort dag, zeg maar. Want ik deed eerst met een gitarist mee. En we wisten niet eens dat het al auditie was die dag daarna. Dus we moesten nog snel een liedje zoeken en zo. Dus we hebben niet echt lang geoefend. Ben je zenuwachtig voor de bonte avond zelf? Nou, eigenlijk niet. Maar ik denk dat dat wel komt als het eindelijk zover is.